Goeien en welkom bij het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. En uw gast van de is Hetty Jansen. Ze is steerlid voor de Partij van de Arbeid. Maar het wetterpeil in het Frieske Veengrijdengebied nou omleeg of net? Het hing er nogal van af om waar dit vregen wordt. De boeren staan zei die meerderheid nee. De natuur- en milieuclubs binnen voor. De politiek is verdeeld. Maar de oppositie komt nou toch met een plan voor een wieter Friesland. Hetty Jansen, welkom in het Politbureau. Ja, dit is dat plan van die 6 oppositiepartijen. Jij PvdA en ook jaren in het college zitten. Waarom pas nou met dit plan? Ja, misschien even noemen welke partijen dat zijn. Want ik ben van de Partij van de Arbeid, dat klopt. Maar heel snel. Heel goed, heel snel. D66, ChristenUnie, Partij voor de Dieren, Partij... D66 ja. En GroenLinks. Ja. En GroenLinks en 50PLUS, ja. 6 partijen. Dat is best bijzonder trouwens, dat 6 partijen elkaar gevonden hebben. Maar waarom nou pas? En waarom nu pas? Nou, ik denk dat de urgentie alsmaar groter wordt. En dat merk je ook als je kijkt naar de huidige landelijke regering. De problematiek rondom CO2, de klimaatakkoorden die er zijn. De problematiek wordt steeds urgenter. Een paar maanden geleden hebben we allerlei rapporten gekregen dat het achteruit gaat met de biodiversiteit. Het aantal insectensoorten minder. De grutto keert niet terug. Kortom, dat kwam allemaal voor ons bij elkaar. Maar wie toch echt wat 2050 zat toen je in het college zit? Ja, Nee, toen ik wat actie ondernemen kende. Zeker, en dat is ook wel gebeurd. Toen is er ook wel een Veenweide-visie geschreven. Maar in die visie gingen we er nog van uit dat je zaken het beste kunt aanpakken als je 100% draagvlak hebt. En er is dus heel erg veel gesproken met allerlei partijen, stakeholders, maar ook boeren, noem maar op. Om te kijken of je tot een gezamenlijk plan kunt komen. Nou, dat stagneert echt. Dat bleef toch curieus vinden. Je schreef in dit plan dat de aanpak van deze problematiek, het heeft altijd met klimaatverandering en al je staat te maken zien, dat die aanpak altijd te fragmentarisch was. Ja. Partij van de Arbeid, jouw partij, zit zo'n jongetje 44 in het provinciaal bestuur tot Trijelien. Die vallen je eigen beleid en mij houden. Nee, we hebben het eerst op een andere manier geprobeerd. Te fragmentarisch dus. Te fragmentarisch en ook te veel gericht op dat het van onderop moet komen. En dat is hartstikke mooi als je beleid maakt. Maar dat gebeurt dus nou net, je leest het nou op, had dit plan trok. Wij vinden dat het nu zo 11:55 is dat de overheid zijn verantwoordelijkheid moet nemen en dat hij moet zeggen in 2030 willen we echt dat het veen vernat is. En dat betekent dat je een soort grens stelt. Eigenlijk doen we hetzelfde als wat de regering doet met de gasboringen in het gaswinning in Groningen. In 2030 stoppen we. Dat is het kader en daarna gaan we met elkaar praten hoe we dat het beste kunnen doen. En dat is ook de bedoeling van dit plan, dat we dus echt een kader schetsen. Ja, het is misschien wel 4 woordtol, zeg ik, in het plan. Wetterverheging met 10-tallen centimeters in dat Veengrijdengebied, werd toch dat veen net verdroegd. En dat houdt weer in dat er minder CO2-uitstoot is. Dat is het kwaad wat je hem willen. Ja, dat is een belangrijk onderdeel van het plan. Maar het gaat natuurlijk vooral om het herstellen van de balans tussen natuur en landbouw. Dat het weer in balans komt met elkaar. De manier waarop de landbouw bedreven wordt en de kansen die de natuurontwikkeling krijgt. Ja, landschapspinnen wordt wel zijn. Hè? Ja. Draai de vogels net meer in het land, geen insecten, geen bijen. Ja. Dan is de volgende vraag natuurlijk. De boeren zien net wie is maar wezen. Als jouw land echt omheen door qua wetterpeil, dan kan het net borken worden. Jawel, dat kan er heel goed geboerd worden. Alleen op een andere manier. Ja, net op de manier waar het nou ook is. Nee, dus dat klopt. En daarom zeggen we ook niet dat het overmorgen klaar moet zijn. Maar wij dagen de landbouw wel uit om voor 2030 een manier van bedrijfsvoering daar te doen die past bij een vernat veen. Dat is dus liedschaliger. Ja, en natuurinclusief. Dat is natuurinclusief. Dat is veelal kleinschaliger. En dat is veelal ook in combinatie met bijvoorbeeld het verkopen van lokale producten of recreatiedoelstellingen. Maar het ziet heerst betrend de oude hieren in het boerenbedrijf. Gruttere bedrijven, gruttere machines, grutter ark. Je vreeg de boeren normaal het spul bij voeten dan. Zeggen, je vreeg iets net eens, je leest het zo op. Nee, wij leggen de boeren niets op. In de zin, wij zeggen wel vanaf 2030 zou het op een andere manier moeten. In het Veenweidegebied. Ja. En dat betekent dat ook wij niet uitsluiten dat een aantal boeren zeggen van nou dan is het Veenweidegebied voor ons niet meer interessant. Die nieuwe verdienmodellen die spreken ons niet aan. En wij vinden dan ook dat de provincie behulpzaam zou moeten zijn als die boeren elders in de provincie wel door kunnen gaan met hun bedrijfsvoering. Dat soort ruilverkaveling wezen kost het een soort geld.
Ja, het mag ook wel wat kosten. Kijk, de CO2-uitstoot door het veen kost ons, als je dat kapitaliseert, 51 miljoen per jaar. Elk jaar weer 51 miljoen maatschappelijke kosten, die CO2-uitstoot. Ja, als er niks gebeurt, heb ik wel. Is het 20% van alle auto's die uitstoot, komt dan uit het Veengraaigebied. Ja, het is hetzelfde als 2 miljoen auto's. Ja. Maar hij heb ik oorlis maar de boeren, want ik kan me voorstellen als je zo'n plan hebt, dat je de boeren graag mooi hebben willen. Ja. Dus wat er nu ook moet gebeuren is, dit is een plan dat uit de oppositie komt. En in het plan staat ook dat er nu met deze kaders een uitvoeringsprogramma gemaakt zal moeten worden. Samen met de boeren, maar ook met andere mensen die daar wonen. Mensen die last hebben van paalrot bijvoorbeeld. Het zijn meer stakeholders dan alleen de boeren natuurlijk. Maar je moet aan de andere kant constateren dat de partijen die het verzezen hebben op dit tijd in Friesland, de CDA, FNP, de SP en de VVD natuurlijk, die viel hier niks voor. Ja, dat weet ik niet. Dat weet ik niet. Ik denk dat... Nota net, hè? Want nota hebben ze zijn van, wij horen verst en dus beleid wat we nou hebben. En we doen nou ook pilots die het misschien wel werken. Ja. En waarom wacht je die oppositiepartijen, die pilots net al? Ja, maar ik denk dat ook bij die partijen langzamerhand de klimaatdoelstellingen, zoals die door het Rijk naar ons toe komen, steeds belangrijker gaan worden. En ik denk dus dat die urgentie ook bij die partijen zal toenemen. Het gevoel van urgentie. En ik denk dus dat er wel degelijk kans is dat... ik hoop dat ze met die ogen ook naar dit plan willen kijken. En kijken welke elementen er wel degelijk interessant zijn om uit te voeren. Maar dan krijg je dus precies wat jou net woon, namelijk een fragmentarisch beleid. Dat je er een paar dingetjes uithelt en dan maar aan de slag in. Je pleit je eigenlijk voor een, en ik vind het een heel ambitieus plan, heel veelomvattend plan. Dat wil je hem helemaal uitvieren. Ja, nee, maar een van de aspecten, als ze bijvoorbeeld het aspect om het integraal te doen hieruit zouden halen, dus ook budgetten bij elkaar te voegen, dat zou al een belangrijk aspect zijn uit dit plan, wat men bereid is mee te nemen. Maar we nog even hoe het yield hebben, dus onderbouwing is er net echt, hè? 1,6 miljard. Wat was 1,6 miljard zou het schukking van D66. Jo hij daarop zei van dat maar we uitzieken. Je weet niet hoe dat hij het zei. Hè? Ja, maar moet je net pas een plan hebben, had je weten hoe die financiële onderbouwing maakt. Ja, kijk, je kunt natuurlijk kijken naar de directe kosten die zo'n plan kost. Hè, en dan, ik waag te betwijfelen de aantal boeren waarvan hij zegt dat ze zouden moeten verplaatsen. Nou, volgens mij is dat helemaal niet zo. Volgens mij moeten boeren vooral een andere bedrijfsvoering. En ik ontmoet ook veel boeren die dat best wel heel graag willen en die dat zien zitten. Waar het ons om gaat is dat er berekend wordt wat de maatschappelijke kosten in baten en kosten zijn. En dat is wat anders dan hoeveel kost het de provincie om het peil te beheren. Ja, om heen te brengen. Ja. Maar dat het een soort kostjes is, dat mag duidelijk wijzen. Jawel, zeker. Maar dat het ook een heleboel geld opbrengt, dat zal ook duidelijk zijn. En die maatschappelijke kosten- en batenanalyse, die moet uitgevoerd worden. Wij kunnen dat als initiatiefnemers niet doen. Dat is best specialistisch werk. En wij hopen dat het college zegt, in dit plan zitten zoveel aardige kanten, belangrijke aspecten. Wij vinden het interessant genoeg om die maatschappelijke kosten- en batenanalyse bijvoorbeeld door de Universiteit in Wageningen uit te laten voeren. Als je de politiek al wat langer volgt, kijkt, denken van taken maart binnen de provinciale verkiezings. Het is net te volgen dat je met nodig. Is het verkiezingspraat? Als het echt verkiezingspraat is, dan hadden we denk ik nog een halfjaartje moeten wachten. Nee, het is voor ons echt nu 11:55 en we komen met dit plan. Maar het is natuurlijk duidelijk, het zijn 6 partijen die achter dit plan staan. En die 6 partijen gaan straks ook de verkiezingen in. Dat is duidelijk. Ja. Dus als het college er nu niks mee zou willen doen, of de staten zouden het nu afstemmen, dan zullen wij zeker dat tegen die tijd weer oppakken. We het vervolgen. En dan wordt het vervolgd, ja. Okay. Maar ik hoop vooral dat het nu serieus bekeken wordt. Ja, en dan zullen de collegepartijen, die zullen om lied matten, hè? Uiteindelijk. Die zullen mooi matten. Ja. Zeker, ja. Dit was even zien hoe de cartoonist Gerko van Beek zegt naar Hetty Jansen en deze Veengraide problematiek. Het gaat roeg op Hetty haar Veengraide beert. Ja. Oké. Nog wel Wetterbeek. Ja, wetter erbij of wetter net, denk ik het om. Ja. Hetty Jansen, dank wel voor je komst naar het Politbureau. En we willen zelf hoe heeg het wetterpeilijk is dat jou beschikbaar blijft van het Politbureau. Dankjewel. Oké. Dat is af deze aflevering van het Politbureau. Het programma is er Nijweek en man die vanzelfs weer. Hetzelfde tijd. Bedankt voor het share. Nog een hele noffe kiel.